Kijk, daar is hij. Hoi, directeur. Welkom hier in Ahoy. Je komt hier al een paar jaar, maar er zijn misschien plekken die je niet kent. We hebben hier Shops & Bites. Dat is eigenlijk gewoon lekker om een hapje te eten, om een beetje wat leuk. Ik zie al mensen padellen daar. Shops & Bites. Bijvoorbeeld de sushi, de Gele Canarie is een bekend restaurant. Ja. Restaurant Groen daar, voor de vegan, mensen die daarvan willen eten. Proberen echt mensen zo gevarieerd mogelijk een dagje uit te geven. Hier zijn we bij het Vipdorp. We krijgen ongeveer 115.000 bezoekers in die ene week. En 50.000 daarvan is de zakelijke bezoeker. Ja. Dus dat zijn bezoekers die hier komen, die worden uitgenodigd door verschillende bedrijven. En dat doen ze op verschillende manieren. Dus komen ze in de suite, misschien hebben ze een hapje en drankje, praten ze een beetje. En gaan ze naar tennis kijken. Vaak is er zeg maar, nog een zakelijk component eraan toegevoegd. En er zijn ook bedrijven die hebben geen unit en die hebben alleen zo'n box langs de kant. Ja, ja, precies. En die ontvangen dan hun gasten gewoon daar. Gaan lekker en die komen hier. Kijken. Gaan hier even eten lekker, of drinken. En, Hier lopen we langs de ABN Lounge. En in deze lounge, die is natuurlijk echt groot, worden 15.000 mensen deze week ontvangen. Hier gaan we naar rechts naar Chef's Table. Samen met z'n vier hebben ze 6 Michelinsterren. Jemig. En iedere chef maakt 1 gang. Super. Anders om ergens 6 sterren te kunnen eten, dat is natuurlijk... Voor mij krijg je dat niet vaak. Ik wou zeggen. Leuk. En nu verlaten we eigenlijk het zakelijke deel en dan ben je dus rechtstreeks naar die trainingsbanen toe gelopen. We gaan richting. Ja. Inderdaad, de trainingsbanen. En daar is ook baan 1. Daar worden ook nog wel eens wedstrijden gespeeld. Zeker de eerste 3 dagen. En vanaf donderdag begint daar het wheelchair toernooi. Het is zo gaaf om spelers te zien trainen, hoe ze trainen, wat ze doen, de sfeer die er is. Ja. En voor iedereen ook toegankelijk, je kan er gewoon heen. Dit is voor fans echt zo leuk. Ja, maar dit is echt de mooiste opzet, zou ik maar zeggen, die we hebben gehad van de trainingsbaan. Ja. Deze hal is nu af. Gewoon voel je hier nooit meer wat aan te doen, dit is perfect. Ja.